Kijk, dat ligt er al. Nou, goeie. Nou, mag ik zo staan? Nou, goeiedag. Wat ben je man van? Wij zijn een houtontlevering. Oh, Voor de pizzeria. voor de pizzeria? Ja, voor Oh, er zit hier een pizzeria. ja. Oké. Maar en is dit op bestelling of? Ja, dit is op bestelling. Ja, dat is een klant van u. Oké. Maar je bent gewoon een houtbedrijf. Wat is het? Nou, dat kan beter Jorik uitlezen. Een stukje dagbesteding. En dat is de baas. Nou, we doen het met z'n allen, hè. Ja, hè? We zitten net buiten Elst. Oké. Ja, tussen Sneek en Elst. Ja, we doen hardhout, we hebben paarden, we doen lekker wat in de moestuin. Zulke dingen. Gewoon lekker bezig zijn. Ja. Dat is leuk, dat is mooi. En dat vinden de meesten knik leuk. Ja, zeker. Ja? Ja, kom er al draaien hier dat. Ja, hè? Ja, ja. Maar en wat is nog meer dan? Nou, het haardkloven, of het haardmaait zien inderdaad. We hebben nou een haardhout, we hebben een grote machine. Sinds, 2 jaar nou. Ja. En hier 2 jaar. Dus daar gaat de stam heel op en dan kan je mijn peer knopjes zelf serie en En daar best wel kundig in. ja, daar ben ik wel kundig in, ja. Ja? Ja, dat doe ik wel graag. En is best vaak op de dagbesteding? Ik ben 4 dagdeel in de week op een dagbesteding, ja. Structuur houden, Ja. Ja, hè? dat vinden we heel belangrijk. Dus ze komen bij je vanuit een bepaalde situatie of hoe gaat het? Ja, mensen die bij ons komen zijn altijd volwassen en dat zijn mensen met een psychische uitdaging. Door die uitdaging lukt het een en het ander soms niet. Maar soms met hier en daar wat hulp en begeleiding. Dan kunnen mensen weer verder. En, dat is ons doel. Ja. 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 En dat kan dagbesteding zijn, dat kan thuisbegeleiding zijn, dat kan beschermd wonen zijn. Maar dat doen wij met onze zorgbedrijf. Ja. Ja. Nou, lijkt het mij wel heel bijzonder. Ja, en hartstikke leuk. En wat zullen we nog verder dan? Nou, vrijdag is vooral hardhout bezorgen. En het is bijna tussenmiddag en dan doen we altijd een visje. Gaan we weer vis halen. Oh? Dus dat is lekker. Dat lukt vandaag niet. Nou, misschien vandaag niet. Nee? Nee. Nee, drink je vis. En hoe moet dat nou dan? Ja. Maar we zijn stiekem al een patatje of zo, ook al is het nieuwe jaar. Ja. We zien wel even. Ja, Oh. komt wel goed. Ja. Komt. Nou, nog maar een noffelijke dag naar vieren. Ja, dank u wel. Je mee. Succes. Ja.